malam, silakan duduk. Goedenavond, neemt u allen plaats. Recording in progress. Ada dua pembaganya, satu bahasa Belanda, satu bahasa Indonesia. Vanavond zijn er twee predikers, één die in het Indonesisch predikt en de ander in het Nederlands. Ini sudah oke. Puji Tuhan, kita bersyukur malam ini. Prijs de Heer, vanavond zijn we de Heer dankbaar. Ook al is het koud, Tetap datang mencari Tuhan. maar toch bent u gekomen om de Heer te zoeken. Ya, ada betul juga namanya Kevin bersama istri di belakang sana. Hier is er ook een voorganger, hij heet Kevin, samen met zijn Dari vrouw. Bandung. En ze komen uit Bandung. Iya, nanti dia akan menutup ibadah ini ya. En straks zal onze broeder Kevin de dienst afsluiten. Ya, juga ada suami istri kita belum kenal, nanti mereka akan kenalan. En straks zullen we ook kennis maken met een echtpaar dat hiervoor zit. Welkom. Oke, baik, siap belajar firman Tuhan? Goed, bent u klaar om uit het woord te leren van God? Haleluya. Halleluja. Pujian yang kedua sebelum terakhir tadi, De ene laatste lofprijs die we hebben gezongen. dia selalu menolongku. Amin. Hij is ook mijn helper, onze helper. Yakin Tuhan selalu menolong kita? Is het zo, de Heer helpt ons altijd? Betul, Tuhan selalu mau menolong Dat kita. is waar, want de Heer wil ons altijd helpen. Masalahnya pada kita, bukan pada Tuhan. Maar het probleem is, Hij wil ons helpen. Mau ditolong nggak? Wilt u geholpen worden? Halo? Mau ditolong? Wilt u geholpen worden? Yang benar. Wees eerlijk. Halleluja. Tidak. Nee. Hanya ada satu syarat Tuhan bisa menolong kita. Er is één voorwaarde waardoor de Heer ons kan helpen. Hanya ada satu syarat kita bisa menikmati pertolongan En er is Tuhan. maar één voorwaarde dat we de Heer kunnen helpen. Kalau kita menyerah dan pasrah kepada Dia. Als we ons totaal overgeven aan de Heer. Amen. Ya, jawab jujur. En wees eerlijk met uw antwoord. Berserah pada tentu mudah atau susah. Is het moeilijk of gemakkelijk om zich totaal over te geven aan de Heer? Ayo, mudah atau susah? Yang jujur jawab. Makkelijk, wees eerlijk. Susah. Het is moeilijk. Karena kita ini keras kepala. Want we hebben een hard hoofd. Betul? Ja, is dat zo? Seperti lagu yang sering kita nyanyikan. En dat is precies als dat lied dat we heel vaak zingen. Tiap langkahku diatur oleh Tuhan. Elk stap wordt door de Ya, Heer. bahasa Belandanya begitu. Ja, nou, dat kan niet. De Heer regelt elke stap die we Ya, nemen. Dia selalu mau menuntun kita. Hij wil ons altijd leiden. Masalahnya, Maar het probleem is. ayo jawab masalahnya. Ja, wat is het probleem? Zeg het maar. Mau dituntun tidak? Wilt u door de Heer geleid worden? Ja of nee? Jangan tersinggung. En u moet zich niet aangevallen voelen. Lebih mudah nuntun ngajar orang bodoh atau orang pintar. Jangan tersinggung. Het is makkelijk om iemand die minder goed na kan denken of iemand die goed is te helpen. Gak ada tergantung. Coba. Lebih mudah ngajar dan menuntun orang bodoh atau orang pintar. Het is moeilijk of gemakkelijk om iemand te Tunggu, biar terjemahkan dulu. Wacht even. Ya. Is het moeilijk of gemakkelijk om iemand te onderwijzen, hem te leiden? Als diegene wil wel, als hij niet wil is moeilijk. Precies. Als hij niet wil, Als hij niet wil is moeilijk. kan ik inderdaad. Nou, susah memang. Maar als hij wil, Pinter. Ja, maar Orang yang merasa pintar susah diatur. zij die zich beter voelen dan de ander is moeilijk om te onderwijzen, om te begeleiden. Ternyata makin tinggi pendidikan seseorang, En wanneer iemand hoogbegaafd is, intelligent is, makin merasa tidak butuh Tuhan. dan voelt hij dat hij de Heer niet nodig heeft. Makin tinggi pendidikan seseorang, Wanneer iemand goed geschoold is, makin susah diatur. dan is het moeilijk om hem te leiden. Betul atau tidak? Is het waar of niet? Tapi apakah menjadi pandai itu dosa? Maar zien we dat als een zonde? Tidak, asal kita tetap menghargai Tuhan. Als wij maar ons respect tonen naar de Heer toe.
kemarin Gisteren ada pelajaran yang dipimpin oleh Fanny Uwe. was er onderwijs dat geleid werd door zuster Fanny. Saya ikut belajar di situ. En ik ben ook als leerling daar gaan zitten. Sampai pada pertanyaan tentang kegagalan. En er was een vraag over falen. Mendengar kata gagal itu baik atau tidak? Is het fijn om te horen als we het over falen hebben? Ayo jujur, jawab jujur ya. Mendengar kata gagal itu baik atau tidak baik? Is het goed om te falen? Tidak baik. Is het goed? Nee, dat is niet. Tidak ada orang yang mau gagal. Niemand wil falen. Tapi dalam diskusi kemarin, Maar in de discussie gisteren ternyata ada 3 hal yang sangat indah kalau kita gagal. zijn er 3 punten behandeld dat het goed is om te falen. Amin kan dulu. Wilt u dat amen zeggen? Yang lain kok diam saja. Ik hoor niet iedereen amen zeggen. Amin. Amen. Mengapa gagal itu baik? Waarom is falen juist goed? Satu, Eén, supaya kita mengandalkan Tuhan. opdat wij ons afhankelijk stellen van de Heer. Supaya nggak sombong. Opdat wij niet trots of hoogmoedig worden. Tidak ada manusia yang nggak pernah gagal dalam hidupnya. Er zijn geen mensen die niet falen in een leven. Maka itu papa mama jangan pernah menuntut anak-anakmu nggak boleh gagal. Itu jahat. Weet u hoe vaak zeggen de ouders dat de kinderen niet mogen falen? Dat is niet goed. Itu jahat sekali papa mama yang menuntut anak-anak nggak boleh gagal. Als ouders dat tegen de kinderen zeggen, is dat juist niet goed. Jadi yang pertama kita kalau gagal katakan terima kasih Tuhan, aku tetap nggak boleh sombong. Wees dankbaar en zeg tegen de Heer, dank u wel Heer, als ik faal, want ik wil niet trots zijn. Yang kedua, En het tweede punt was, begitu kita pernah gagal, en op het moment dat wij falen, maka kita merasa butuh Tuhan. weten wij dat we de Heer nodig hebben. Orang kaya bisa gagal, Rijke mensen kunnen die ook falen. orang pintar bisa gagal, Kunnen intelligente mensen ook falen. maka itu perlu Tuhan. En daarom hebben wij de Heer nodig. Yang ketiga, En het derde punt was, apa hasil kegagalan? en wat is het resultaat van het falen? Supaya kita bisa menolong orang lain yang pernah gagal seperti Opdat kita. wij de anderen kunnen helpen die ook gefaald hebben als wij. Amin. Amen. Coba ngomong kiri kanan, jangan takut Zeg gagal. tegen elkaar, wees niet bang om te falen. Jangan takut gagal. Wees niet bang om te falen, zeg tegen elkaar. Amin. Amen. Supaya kita nggak sombong. Opdat wij niet trots of hoogmoedig worden. Wah, luar biasa. Buitengewoon is dat. Dan di dunia ini terbukti En in de wereld is gebleken orang-orang yang jadi hebat sekarang yang kita kenal dat de mensen die het bereikt hebben, die wij kennen, itu karena mereka pernah gagal. dat is omdat ze ooit gefaald hebben. Luar biasa bukan? Buitengewoon is het niet. Nah, itulah murid Yesus. Dat is de leerling van Jezus. Ada hal-hal baru yang Tuhan selalu sediakan buat kita. Er zijn nieuwe dingen die de Heer voor ons heeft klaargelegd. Coba lihat ayat terkenal ini. En kijk naar een bekende vers. Ratapan 3:23. Klaagliederen 3 vers 23. Lihat. Ratapan 3:23 terkenal, sudah dinyanyikan lagu banyak Een sekali. bekende vers, er is zelf een lied over geschreven. Klaagliederen 3 vers 23. Ayo. Setiap pagi ngapain? Baca Alkitab saudara. Wat doet u elke ochtend? Kom, lees uit de Bijbel. Selalu baru tiap pagi. Bahasa Belandanya. En dit staat, elke morgen zijn zij nieuw. Groot is uw trouw. Amin. Amen. Selalu baru tiap pagi. Elke morgen zijn zij nieuw. Nah ini yang Papa sediakan buat kita. En dit is wat God aan ons geeft. Kalau kita pernah gagal Als wij ooit falen dan sedang gagal, en falen, tetap tunggu besok ada yang baru yang Papa sediakan. wacht op de volgende ochtend wanneer de Heer voor ons iets klaarlegt. Kalau sudah gagal atau jatuh, En als wij al falen en wij kunnen niet meer, jangan kelesetan. Jangan bulir-bulir. ga dan niet zo gek doen. Apa bahasa Belandanya itu? Roller. Setuju? Bent u daarmee eens? Kalau sudah pernah jatuh, bangun. En als je ooit gevallen bent, sta dan weer op. Jangan terus main-main lagi di situ.
En blijf dan niet liggen. Karena ada yang baru yang Bapa sediakan. Want er is iets nieuws wat onze Vader voor ons klaarlegt. Satu-satunya penghalang En wat ons altijd belemmert, yang membuat hal-hal baru yang Bapa sediakan tidak pernah terjadi di hidup kita. waardoor de nieuwe dingen die de Vader voor ons klaargelegd heeft, niet gebeurt. Cuma satu loh saudara. Dat is maar één ding. Bukan dua, bukan tiga. Niet 2 of 3 dingen. Yaitu kita tidak mau mengampuni. Dat is omdat wij niet willen vergeven. Setiap kali saudara tidak mau mengampuni seseorang, En elke keer wanneer u iemand anders niet wilt vergeven, setiap kali saudara tidak mau mengampuni sebuah kejadian yang tidak baik, en als u een gebeurtenis niet wilt, dat u daar kwaad om bent en dat u dat niet kunt vergeven dat het gebeurd is, berarti saudara hidupnya di masa yang kemarin. dat betekent dat u nog steeds in het verleden leeft. Ada orang pernah disakiti tahun 77. En er is iemand die in 1977 hartzeer is gedaan. Masih diingat sampai 2024. En tot met heden denkt hij daar nog aan wat er in 1977 is gebeurd. Berapa tahun itu? Hoeveel jaren is dat geleden? Berapa? 47 tahun. Dat is 77 jaar geleden dat zoiets gebeurd is. Bayangkan. Kunt u zich voorstellen Sehingga dia ngomongnya dulu. dat de persoon steeds over heeft van toen en toen en toen. Ya, ini rombongan dari Indonesia berkata. Dulu aja sih tuh gak mampu. Ya. Saya ulangi lagi. En ik ga het weer herhalen. Orang yang paling bodoh dari yang paling bodoh. De domste van de domste Kalau orang itu gak mau mengampuni, is als hij een ander niet wil vergeven. selalu ingat yang dulu, ingat yang dulu. En denkt maar elke keer over het verleden. Maka yang baru gak akan dia alami. En daarom zal hij ook dat nieuwe niet ervaren in zijn leven. Sebab dia ingat yang dulu, ingat yang dulu. Want hij denkt nog steeds over wat toen en toen is gebeurd. Ini masalah besar dalam hidup kita. En weet u dat dit een grote probleem is in ons persoonlijk leven? Saya percaya bahwa yang Papa sediakan tiap pagi selalu baru. En ik geloof zeker dat de Vader die elke ochtend iets nieuws voor ons klaar heeft liggen, Itu lebih dari 5 hal, lebih dari 10 hal baru. dat is meer dan de 10 nieuwe dingen. Is het geen amen? Betapa gobloknya dan ruginya orang itu En die persoon die heeft het heel erg moeilijk op dat moment. menolak hal-hal baru yang Papa sediakan. Want hij wijst alle nieuwe dingen af die de Heer of die de Vader voor hem heeft klaargelegd. Karena dia nggak mau menerima hal baru. Omdat hij het nieuwe niet wilt ontvangen. Karena ingat yang dulu, ingat yang En dulu. denkt nog maar steeds over het verleden wat gebeurd is. Betul? Is waar of niet? Minggu lalu kan saya masih di Jerman. En verleden week was ik nog in Duitsland. Saya ketemu seseorang yang saya belum kenal. En ik ontmoette iemand die ik nog niet kende. Tapi dia datang dengan 2 orang yang saya kenal. Maar hij kwam met 2 personen die ik wel ken. Terus saya lihat wajahnya ini. En ik keek naar zijn Ibu ya, gezicht. seorang Het perempuan. was een vrouw waar ik het over heb. Kalau lihat dia itu cantik sebetulnya. En ik keek naar haar en ze zag er mooi uit. Tapi ada sesuatu yang gak enak. Maar er is iets wat niet prettig is in haar. Saya tuh sampai, aduh ini orang kenapa bisa begitu baik wajahnya itu. En ik dacht van, oh wat ziet zij er verbitterd uit. Nah, Roh Kudus dorong saya untuk melayani dia. En de Heilige Geest zei tegen mij om haar te bedienen. Tapi saya kan gak kenal. Maar ik ken haar niet. Tapi saya tanya 2 orang yang pergi bersama dia. En ik vroeg aan die 2 mensen die met haar meekwamen. Apa yang saya bisa bantu untuk dia? Wat kan ik voor haar betekenen? Wih, ada 2 orang ini. En die 2 mensen schrokken even. Karena mereka gak cerita orang ini kenapa. Want ze hebben helemaal niet aan mij verteld wat er met die vrouw aan de hand was. Ternyata 11 tahun yang lalu. En gebleken is dat 11 jaar geleden, Oh, sudah 11 tahun. 11 jaar geleden, Dia tidak bisa menerima sebuah kenyataan. kon ze iets niet accepteren. Dan memang itu sangat menyakitkan.
En dat heeft haar ontzettend pijn gedaan. Satu-satunya anak yang mereka punya En het ging om een kind van hun. mati kecelakaan. En die bij een auto-ongeluk is komen te overlijden. Dia dendam kepada supirnya itu yang menabrak anaknya. En ze was toch nog heel erg kwaad op die chauffeur die dat kind heeft aangereden. Saya percaya semua kita akan mengalami kesedihan. Kalau ada 3-4 anak, ini 1 anak meninggal karena kecelakaan. En ik geloof zeker als dat enig kind is van u en die komt overlijden, dat het heel pijn doet. Saya bilang, Ibu, saya tidak mengalami apa yang Ibu alami. En ik zei tegen haar, wat u ervaren hebt, heb ik niet ervaren. Tapi izinkan saya mengatakan kalimat ini. Maar ik wil deze zin tot u zeggen. Walaupun ini sulit dimengerti. En ook al is het moeilijk om het te begrijpen. Bahkan kalau ada di antara saudara yang ikut mendengar saat ini, Want als deze mensen die erbij staan dit horen wat ik zeg. yang pernah mengalami salah satu anggota keluarga yang meninggal, En dat er een gezinslid is komen te overlijden. kiranya ini bisa menolong setiap kita. Dat kan een ieder van ons helpen. Kapanpun, entah kapan, kita pasti meninggal kita. Wanneer of hoe, we komen allemaal te overlijden. Ma, pasti ibu punya pikiran, oh dia belum menikah, oh dia pengen punya cucu dari dia. Pasti mikir. En misschien dat ze zo over dat kind dacht, jammer dat hij nog niet getrouwd is. En misschien, ja, dat had nog kleinkinderen kunnen krijgen van dat kind. Tapi sudah terjadi. Maar het ongeluk is al reeds gebeurd. Inilah fakta hidup. En dit is het feit dat mensen deze dingen ook meemaken. Bahwa tidak semua yang kita inginkan itu harus terjadi. Dat alles wat wenselijk is voor ons, dat zal gebeuren in ons leven. Saya ulang lagi. En ik herhaal weer. Tidak semua yang kita inginkan itu harus terjadi. Niet wat wij wensen zal altijd in ons leven gebeuren. Kalau hal itu kita paksakan untuk terjadi, En als wij de zaak gaan forceren, zodat het gaat gebeuren, akhirnya siapa yang jadi Tuhan? wie is dan de Heer op dat moment? Nah, Wij. ya udah jadilah Tuhan sendiri. Ja, want dan zelf de Heer, weet je alles zelf maar. Mampu? Ja, bent u in staat om dat te doen? Mampu jadi Tuhan? Bent u in staat om Heer te worden? Inilah hidup. Dit is het leven. Lalu yang kedua saya katakan, En het tweede wat ik wil zeggen is, seharusnya ibu bisa jadi berkat buat banyak anak-anak terlantar yang lain. u kunt tot zegen zijn voor de kinderen die eigenlijk geen weg weten te vinden. Lalu 2 orang ini cerita tentang pelayanan kami suami istri. En die 2 mensen die bij haar waren, die hebben verteld over de bediening van mij en mijn vrouw. Kami gak punya anak kandung. Wij hebben geen biologische kinderen. Tapi banyak anak-anak yang gak punya masa depan. Tuhan ketemukan kami dan mereka punya masa depan. Maar de kinderen die geen toekomst lijken te hebben, die hebben een toekomst gekregen omdat de Heer ons daarvoor gebruikt. Saya bilang, ibu, saya nggak tahu kapan ketemu lagi. En ik zei tegen deze vrouw, ik weet niet wanneer we elkaar zullen Tapi, ontmoeten. ayo kita hidup itu maju ke depan, jangan mundur ke belakang. Maar laten we verder gaan met ons leven en laten we niet stilstaan. Ternyata hampir tiap pagi kalau dia bangun ingat anak itu, ingat En anak. bijna elke ochtend bij het opstaan denkt ze steeds aan een kind. Bayangkan bagaimana hidup bisa bahagia, menikmati. Kunt u zich voorstellen hoe je dan kan genieten van het leven en hoe gelukkig je kan zijn? Maka itu hati-hati kalau ada di antara kita yang punya kata seandainya, seandainya. En daarom wees voorzichtig, stel dat. Apa seandainya? Ja, stel dat. Ja. Berarti orang ini ada di hari ini atau hari kemarin? Is de persoon van vandaag of van gisteren? Seandainya, seandainya. Stel dat. Hari kemarin. De dag van gisteren. Coba jujur masing-masing pada diri sendiri. Wees eerlijk tegen uzelf. Siapa yang belum saudara ampuni? Wie heb je tot nu toe nog niet vergeven? Itu udah banyak saat jajan diri, banyak. Of de een zegt veel. Ik heb nog veel mensen nog niet kunnen vergeven. Itu jadi penyakit, saudara. Weet u dat kan tot een ziekte leiden? Hidup gak bisa sukacita. Je kunt niet
Wow, ayat ini luar biasa. Dit vers is buitengewoon. Selalu baru tiap pagi. En elke morgen zijn zij nieuw. Amin. Is het amen? Amin. Amen. Saudara, harapkan besok ada yang baru lagi. Je moet hopen dat er morgen weer iets nieuws is. Betul? Is het waar? Janji Bapak ini benar atau tidak? Is de belofte van vader waar of niet? Pasti. Vast en zeker. Maka itu saudara lihat ke depan. En daarom, broeders en zusters, kijk vooruit. Jangan lihat ke belakang. En kijk niet achteruit. Sudah lewat itu semua. Dat is al voorbij. Untuk apa En diingat-ingat? waarvoor moeten wij nu denken aan wat er achter ons ligt? Semua yang di belakang itu sampah. Alles wat achter ons ligt, dat is vuilnis. Maka itu betapa bodohnya kalau ada di antara kita ngurusin sampah. En ja, wie is nou zo stom eigenlijk om voor dat vuil te gaan zorgen? Bukan enak. Oke, saudara dengerin. Ada orang berkata, iya kamu nggak merasakan, aku ini merasakan. Er zijn mensen die dan tegen u zeggen, ja maar jij voelt het niet, ik voel het. Orang itu kurang ajar betul. Die persoon is echt onbeschoft. Ya, nggak usah diingat-ingat. Denk er maar niet meer aan. Apalagi kalau ada di antara saudara selalu ingat apa yang saudara buat baik pada orang itu dan dia lupa. En dan nog, als je bijvoorbeeld iemand goed geholpen hebt en die persoon die je geholpen hebt, die is het vergeten. Maunya apa? Wat wilt u dan? Maunya apa? Wat wilt u dan? Saya kan tidak tahu. Ik vraag het aan u, wat wilt u dan? Ya sudah, kalau kita sudah nolong orang dan orang itu lupa kita nggak apa-apa. Yang penting Tuhan nggak lupa kita. Dat geeft toch niks. Als u iemand geholpen hebt en die persoon is het vergeten, zolang God ons maar niet vergeet. Amin. Amin. Itu yang paling penting. Dat is het belangrijkste. Kalau saudara menuntut orang itu buat baik karena saudara nolong dia, saudara yang kejam. Weet je, het is niet goed als wij verwachten dat die persoon ook iets goeds terug doet aan u. Betul tidak? Is het waar of niet waar? Tuhan aja nggak pernah nuntut kita. De Heer doet het zelfs niet eens bij ons. Betul? Waar of niet? Kalau Tuhan nuntut kita, habis ini kita semua. Als de Heer dat allemaal van ons terug eist, nou dan is het met ons afgelopen. Berapa hal baik yang Tuhan sudah buat atas hidup En kita. hoeveel goede dingen heeft God niet in ons persoonlijk leven gedaan? Bisa balas? Kun je dat terug doen? Nggak bisa. Nee, dat kunnen we niet. Maka itu kalau ada orang yang sudah seorang nolong baik, ternyata nggak balas baik, katakan aku sudah gitu kok pada Tuhan. Als iemand die u geholpen hebt niet terug doet wat u gedaan hebt, dan zegt hij van, oh de Heer heeft mij toen ook ooit geholpen. Betul? Ja of niet? Iya atau tidak? Ja of niet? Ya udah, kalau kita sudah nolong orang ya sudah biarin. Laat maar, als u iemand geholpen hebt, laat het los. Kalau saudara menuntut baik, lain kali gak usah nolong orang sana. Als u elke iemand eist dat die persoon ook iets goeds doet, dan moet u beter maar niemand gaan helpen. Bukan. Karena kalau saudara nolong orang punya motivasi untuk dia balik, jangan. Want als u die motivatie hebt in uw leven om iets terug te verwachten als u iemand geholpen hebt, dan kunt u beter niet doen. Bukan begitu yang Tuhan ajarkan. Dit is niet wat de Heer ons onderwijst. Itu yang menghalangi hal-hal baru bisa terjadi di hidup kita. En dat belemmert ons in het leven. Amin. Amen. Inilah janji yang luar biasa. En dari dit is Bapa. een buitengewone belofte van de Hemelse Vader. Jadi kelihatan sekali dalam hidup seseorang yang tidak pernah menerima hal-hal baru tiap pagi dari Bapa. En het is zichtbaar bij degenen die niet elke ochtend nieuwe dingen van de Vader verwacht. Hidupnya penuh kepahitan. En zijn leven is vol bitterheid. Kalau sudah ngomong seandainya, En als hij dan zegt van stel dat, ada tambahannya. dan is er nog een aanvulling. Dulu. Betul? Waar? Nah, jangan kumpul dengan orang itu. Je moet niet met deze mensen omgaan. Orang itu perlu dimasukkan museum. Deze mensen moeten in een museum geplaatst worden. Karena kan orang zaman dulu. Want het zijn mensen uit het verleden, die zijn oud. Die horen in een museum terecht. Masukkan museum saja. Je kan ze beter maar in een museum plaatsen. Jadi jadi barang antik. Dan wordt het iets antiek. Seandainya dulu. Stel, Seandainya. stel. Ngapain hidup seperti itu? Wat is dat voor leven?
Mau lihat ke depan? Wilt u vooruitkijken? Saudara rugi sekali. Ja, want anders verliest u heel veel dingen. Yesaya 43 In Jesaja 43, ayat 18 dan 19. de versen 18 en 19. Misalnya ada di antara kita pernah ditipu orang sampai habis semuanya. Stel dat mensen ons zo bedrogen hebben dat er totaal niks meer overhouden. Sudah, nggak usah ingat-ingat yang sudah hilang itu. Denk maar niet aan al die dingen die u kwijt bent geraakt. Kita bisa cari lagi kok. Wij kunnen toch weer iets, we kunnen nog weer verder gaan zoeken. Firmannya, apa firmannya? Wat zegt het woord? Jangan ingat-ingat hal yang dahulu dan janganlah perhatikan hal dari zaman purbakala. Denk niet aan hetgeen vroeger gebeurde en let niet op wat oudtijds is. Amin. Buang sama sekali. Gooi dat weg, gooi dat overboord. 1 jam yang lalu saja. Dat ene uur dat al voorbij is. Sudah lewat. Dat is al voorbij. 5 menit yang lalu. En 5 minuten geleden. Sudah lewat juga. Dat is ook al voorbij. Amin. Amen. Hadapi yang baru. En u moet juist tegen dat nieuwe aankijken. Luar biasa yang baru. Buitengewoon is dat nieuwe. Selalu menyenangkan hidup kita. En dat behaagt altijd ons leven. Ayat 19. En vers 19. Lihat, aku udah punya sesuatu yang baru. Zie, ik maak iets nieuws. Amin. Tapi kalau saudara tidak mau buang yang lama, yang baru pun nggak akan bisa lihat. Maar hoe kunt u het nieuwe zien als u het oude niet weg wilt gooien? Mau nggak kita melihat ke belakang, nggak boleh ke belakang, lihat ke depan? Wilt u vooruitblikken en niet meer naar achter kijken? Kata lihat, zie, itu penting sekali. Dus het woord zien, dat is heel erg belangrijk. Artinya Papa mengajak kita untuk lihat ke depan. En dit wil zeggen dat de Vader ons leert om vooruit te blikken. Yang sekarang sudah tumbuh, belumkah kamu mengetahuinya? En we wachten nu en we weten niet wat er komt. Kenapa Papa tanya seperti itu kepada kita? Waarom vraagt de Hemelse Vader dat aan ons? Masa kamu nggak melihat? Zie je dat niet? Nggak bisa melihat kalau yang lama ada di mata kita sekarang. We kunnen dat nieuwe niet zien als we ons steeds terugblikken naar het oude. Ini firman luar biasa. Dat is een geweldig woord van de Heer. Maka itu, aduh, maafkan saya kalau saya ngomong kata jelek ini ya. Wilt u mij excuseren als ik dit woord uit ga spreken? Mendengar satu kata bodoh saja enak nggak? Vindt u het fijn als u het woord dom hoort? Enak nggak? Klinkt dat fijn in de oren? Tapi orang yang tidak mau melupakan masa lalu, bodohnya itu nggak tahu berapa kali bodoh. Weet u, ik zal niet weten tot welke gradatie deze persoon behoort, die maar steeds over het verleden en het verleden heeft. Sudah terjadi lewatnya sudah. Het is al voorbij, het is gebeurd, het is over. Maaf ya, saya ini kalau memberi contoh yang gampang-gampang, tapi kadang-kadang jelek juga. Weet u, ik wil vaak een gemakkelijk voorbeeld geven, maar misschien zegt u van, oh, dat is niet prettig om te horen. Nah, saya mau beri contoh yang jangan tersinggung, tapi ya. En neem geen aanstoot van wat ik ga zeggen. Kentut. Als u een windje laat. Saya tanya, ngerti nggak ilustrasi ini? Ja, begrijpt u dit, deze beschrijving? Tidak ada orang yang suka dikentutin, nggak ada. Men vindt het niet fijn als iemand in uw buurt een scheetje laat. Tapi suka kentut nggak? Maar vindt u het vindt u het fijn om een scheetje te laten? Suka kentut nggak? Loh, sana nggak mau. Saudara, kalau ada orang nggak bisa kentut 3 hari, harus dioperasi. Iemand die 3 dagen geen windjes kan laten, die moet geopereerd worden. Lihat atau tidak? Ja, Ada yang nggak beres itu. dan is er iets niet goed in de ingewanden. Betul? Is het waar? Nah, ini loh yang saya belajar. En dit is wat ik geleerd heb. Setidak baik apapun yang sudah kita lewati, Hoe slecht het ook is wat u ooit hebt meegemaakt. maaf, itu seperti buang kentut. Mijn excuses, dat is precies hetzelfde als dat u dat lintje daar even achterlaat. Ayo, siapa pernah merasa kok hilang kentut ini? Sebetulnya dicari Iemand zegt van, waar is het lintje gebleven?
Nah, kalau saudara berkata ini orang bodoh, nah itu orang yang selalu melihat ke belakang. Als je het hebt over domme mensen, dat zijn dat niet mensen die altijd achterom kijken. Seperti yang tentu barang berharga. Net alsof dat niet zo belangrijk is. Sampai dicari kemana dia. En je gaat achterom kijken en zoeken waar het gebleven is. Loh, kita boleh sambil tertawa, tapi ini fakta orang yang nggak mau melupakan masa lalunya. U lacht wel, maar dat is een feit van mensen die dit niet willen vergeten wat er gebeurd is in hun verleden. Betul tidak? Is het waar of niet waar? Coba jawab jujur, yang namanya masa lalu itu enak atau enggak enak? Geef een eerlijk antwoord. Is het verleden fijn of niet fijn? Nee. Nah, maaf seperti itu. Nou, dat is dus zoals wat ik net beschreven heb. Ya sudah, biarin aja. Dus laat het dan maar achter u. Yang berikut. En het volgende. Maaf, jangan tersinggung lagi. En neem geen aanstoot. Paling lama berapa detik kita kecium bau itu? Paling lama. Hoe lang ruiken wij dat voetje wat Berapa detik? Berapa? Jangan bilang menit loh. We hebben het niet over minuut, we hebben het over seconden. Sampai kecium itu menit hidungmu yang rusak. Als u over minuten hebt, dan is er iets gaande met die mensen. Betul? Is het waar? Loh. Maaf ini ya, maaf. Yang paling jengkel kalau di dalam lift ada orang itu. Het ergste is als iemand dat in de lift doet. Een eentje laat in de lift. Jadi keluar kalau sudah sampai lantai berikutnya masih nunggu. En u gaat niet meer naar de verdieping waar u moet zijn, maar bij de volgende verdieping stapt hij al uit. Betul? Is dat waar? Nah, jadi ini loh masalahnya. Maar dit is het probleem. Orang yang tidak, anak-anak Tuhan yang nggak bisa menikmati hal-hal baru yang dari Papa. De kinderen van de Heer die niet kunnen genieten van de nieuwe dingen die de Vader geeft. Karena kan tuh dinikmati. Ja, het is mijn excuses. Maar zij genieten gewoon van de gemeentes die gelaten zijn. Ayo jujur. Ja, ik moet echt eerlijk zijn. Kalau orang itu ingat masa lalu dulu, seandainya dulu. Als iemand steeds aan het verleden denkt en dan zegt van stel dat. Itu kan seperti orang yang ingat tuh. Dat is iemand die zo met de neus. Loh iya dong, tidak cepat jawab saya. Geeft u maar een antwoord. Ayo suami istri. Ja. Man en vrouw. Siapa yang masih kecium kentut istrinya 7 tahun yang lalu? En Kentut suaminya 7 tahun yang lalu. welke ruikt nog steeds die windjes van 7 jaar geleden of andersom? Berarti Betekent, tidak mau mengampuni. hij of zij wil die ander niet vergeven. Iya atau tidak? Ja of nee? Karena kalau kita mengampuni, Want als wij de ander vergeven, kemana itu Wisnu sama Vergeven. mereka? Kemana mereka? Suruh masuk, urusan makan nanti. Bambang, Wisnu, masuk. Buka aja. Cek buka aja. Cek pintunya supaya ikut dengar. Ayo. Berapa nih? Masuk deh, jangan ditutup. Tutup. Ayo Andreas, Wisnu, masuk. Ayo, dulu. Usah makan nanti. Ini juga jadi kain. Oh, ayo kita pulang masuk. Panas sekali. Oke, maaf ya di rumah ada Pak Kosan. Jadi kalau orang itu tidak pernah mau melupakan masa lalu, dus als die persoon het verleden niet wil vergeten, ya itu tadi. dat is dus wat ik al gezegd heb. Apa itu? Wat is dat? Ngerti sekarang ya? Begrijpt u nu? Tuhan sudah lewat ya sudah. Alles wat er voorbij is, vergeet dat. Tunggu hal-hal baru yang dari Papa tiap pagi. Op de nieuwe dingen van de Vader die hij elke ochtend voor ons klaar Jadi heeft. Papa sudah buat hal baru tiap pagi untuk hidup kita. En de Vader heeft al nieuwe dingen voor ons leven klaar Wah, itu liggen. menyenangkan sekali. Oh, en dat is zo fijn om dat te weten. Amin. Amen. Karena itu yang Tuhan sediakan buat kita. Want dat is wat de Heer voor ons klaar heeft Ayat gelegd. 21 ayat 5. En Openbaring. Openbaring. 21 ayat 5.
21 ayat yang kelima. Openbaring 21 vers 5. Ayo kita lihat apa yang Tuhan Yesus katakan. We gaan kijken wat de Heer Jezus hier heeft gezegd. Ya. Dia yang duduk di atas takhta itu berkata, lihatlah, aku menjadikan segala sesuatu baru, dan firman-Nya tuliskanlah, karena segala perkataan ini adalah tepat dan benar. Openbaring 21 vers 5. En hij die op de troon gezeten is, zeide, zie, ik maak alle dingen nieuw. En hij zeide, schrijf, want deze woorden zijn getrouw en waarachtig. Amin. Getrouw en waarachtig. Jadi nggak main-main firman Tuhan ini. Dus je moet echt dit serieus nemen. Sudah berapa kali kita melihat betapa hebatnya firman Tuhan itu selalu baru. En we hebben al gezien hoe die versen van de Heer zo geweldig is en altijd nieuw is. Nah, kalau Tuhan berkata itu hal-hal baru yang Dia sediakan, en als de Heer zegt, dit zijn de nieuwe dingen die ik voor jullie klaar heb gelegd. maaf, saya berkata lagi. Het spijt me, maar dit moet ik nog een keer zeggen. Betapa bodohnya kita kalau lihat yang kemarin yang dulu terus. Dat is toch dom als we steeds weer maar terugblikken naar het verleden. Betul, saudara? Is het niet waar? Siapa yang pernah kehilangan barang yang mahal sekali? Wie heeft iets kostbaars kwijtgeraakt? Ya sudah. Nou ja, Nggak usah dipikirin terus. denk daar maar niet steeds over na. Seandainya nggak hilang, seandainya nggak hilang. Stel dat het niet kwijt was en dan. Capek itu seperti ini. Weet u kunt niet verder gaan met uw leven. U raakt alleen maar vermoeid. Yesus Tuhan yang di atas takhta itu berkata, lihat aku menjadikan segala sesuatu baru. En hij die op de troon gezeten is, zeide, zie, ik maak alle dingen nieuw. Lihat, waktu begitu cepat berlalu. Zie hoe de tijd zo snel vliegt. Sebentar lagi 2025. En straks gaan we het jaar 2025 in. Percaya hal baru yang pasti akan ditolong. Dat de Heer ook weer nieuwe dingen voor ons klaar heeft Yuk liggen. kita tunggu Ja, we wachten erop. dengan hati yang baru, Met een nieuw hart. pikiran yang diperbarui. Met vernieuwde gedachten. Wah, itu luar biasa. Dat is zo buitengewoon. Efesus 4 ayat 23. En we gaan lezen in Efeze 4 vers 23. Kevin habis ini ngomong aja. Ya, nggak apa-apa, kita terjemahkan Tante Wisna. Lihat ini, Efesus 4 ayat 23. Efeze 4 vers 23. Apa yang Tuhan katakan buat kita? Wat de Heer tot ons gesproken heeft in dit vers. Ayo, mana ayatnya? Kunnen we het zien? Ja. Supaya kita diapakan? Apa saudaranya verjong, dibuat muda terus, nggak usah operasi ke Korea. Dat gij verjongd wordt door de geest van uw denken. Verjong, dibuat muda terus. Dat u verjongd wordt, elke keer weer. Nggak usah operasi plastik mahal. U hebt geen plastische chirurgie nodig. Amin. Apa yang Bapak perbarui di hidup kita? Alles wat de Heer vernieuwt in ons Hati leven, dan pikiran kita. dat is ons hart en onze gedachten. Ini yang Bapak perbarui. En dat is wat de Heer, de Vader, in ons vernieuwd heeft. Ayat ini menolong setiap pernikahan, saudara. En dit vers helpt elk huwelijk. Setan sangat mudah membodohi suami istri. En het is gemakkelijk voor de Satan om dat echtpaar moeilijk te doen. Dengan merasa bosan dengan pasangan. Op een gegeven moment is het zat, hij wil niet meer tussenin komen. Secara hukum manusiawi, En volgens humanisme pasti suami istri itu merasa bosan karena orangnya sama terus. is er geen verandering in de mens. Tapi ketika firman ini sampai, Maar wanneer dit vers de mensen bereikt, suami kita yaitu istri kita yaitu yang lama sudah. dat is dan onze man vanuit de oude tijd en overigens de vrouw. Tapi hati dan pikiran kita yang diperbarui. Maar die vernieuwd wordt, dat is ons hart en onze gedachten. Sehingga kalau kita melihat pasangan kita yang itu saja, En daarom, als we steeds weer naar ons levenspartner kijken, rohnya dan pikirannya yang diperbarui.
is zijn geest en zijn gedachten die van u. Dan ini yang membuat kita tiap hari semangat hidup kita. En dat maakt ons zo enthousiast om elke dag te leven. Amin. Amen. Maka itu mulai besok awas loyo-loyo. Dus oppassen dat u morgen niet slap voelt. Semangat, saudara. Maar u moet echt enthousiast zijn. Amin.